Om mee te blijven met de veranderingen in je werkomgeving moet je continu leren en groeien. Met de opleidingen en begeleiding van Cevora scherp je als bediende je kennis en vaardigheden aan door in je loopbaan. Zo blijf je sterk werk leveren. Sophie begeleidt medewerkers, teams en organisaties om goed samen te werken. Dat doet ze onder meer door het geven van opleidingen rond communicatie en leiderschap. Ze gaat ook graag met hele teams aan de slag rond de vraag hoe kunnen we met meer resultaat en plezier samenwerken. Bij Cevora geeft ze opleidingen rond communicatie in project management, sterk onderhandelen en change management. En nu dus ook een learningsnack. Welkom in deze sessie. Fijn dat je tijd vrijmaakt om te leren over projectmanagement. Centrale vraag in dit webinar is hoe leid ik succesvol projecten en projectteams? Ieder van ons heeft projectervaring. Op school werkte je samen aan een groepswerk voor Nederlands of geschiedenis. Je trok het huis uit en verhuisde. Je hebt misschien ook wel gebouwd of gerenoveerd. Of misschien heb je onlangs een groot feest of een grote reis georganiseerd. Wat het ook was, je hebt vast ervaren dat het niet altijd eenvoudig is. Ondanks een goede voorbereiding en planning gebeuren er wel eens wat onverwachte zaken en dien je flexibel te zijn. Als je het samen doet met anderen, je vormt zeg maar een team, ja, dan ontstaat er ook wel eens wat gedoe, misverstanden, frustratie of erger nog, conflict. Kijken we naar een professionele context, dan zijn projecten complexer, zijn er meer stakeholders, grotere budgetten en het niet halen van de doelstellingen heeft dan vaak grote gevolgen. Daarom spreken we in een professionele context van projectmanagement. Het gestructureerd en zorgvuldig plannen en uitvoeren van projecten. Projecten worden daar geleid door een projectleider of projectmanager. Die zorgt voor het iedereen op één lijn krijgen, bewaakt het grote plaatje en eigenlijk zou je kunnen zeggen, die zorgt ervoor dat het project slaagt. Maar wat is dat dan, een geslaagd project? Ik haal er voor jullie even de projectmanagement driehoek bij. Eigenlijk kan je zeggen dat een project een taak, opdracht of activiteit is die je binnen een bepaalde tijd wil realiseren met een bepaald budget en middelen. 3 elementen dus, die samen ook de elementen van onze projectmanagement driehoek vormen. Scope, denk daar maar even aan het lanceren van een nieuwe website, het ontwikkelen van een nieuwe tool of het implementeren van een IT-tool op de werkvloer. Tijd, wel, een project heeft natuurlijk altijd een start- en een eindpunt. We spreken over een tijdelijk karakter bij een project. En je hebt, om je doel te realiseren, een bepaald budget en bepaalde middelen. Dat is enerzijds een financieel budget, maar denk hierbij ook aan bijvoorbeeld collega's die tijd vrijmaken om op het project te werken. En wat is dan een geslaagd project? Wel, dat is dan natuurlijk je doel realiseren binnen een bepaalde tijd met het bepaalde budget. Vandaag willen we jou een aantal tips en tools aanreiken om jouw projecten goed te doen lopen. We hebben daarom deze agenda voorzien voor vandaag. We hebben het al even gehad over project en projectmanagement. Ik neem jullie zo meteen mee in het project charter. We gaan even stilstaan bij Waterfall versus Agile projectmanagement. En ik geef jullie graag een aantal tips. Een aantal tips om samen te werken in projectteams. En tot slot ook een aantal tips om jouw projectvaardigheden te versterken. En tot slot verwijzen we natuurlijk heel graag naar onze Cevora-opleidingen rond projectmanagement. In dit webinar gaan we ook werken met een voorbeeld en dat is ProTravel. ProTravel biedt avontuurlijke reizen aan. Zij hebben vandaag de dag 2 shops in Vlaams-Brabant, maar zij krijgen ook heel veel klanten van Limburg over de vloer. En daarom hebben zij beslist om een shop te openen in Hasselt. Jij bent kantoorverantwoordelijke van de shop in Leuven en jij wordt eigenlijk gevraagd om het project te leiden. Er is een pand gevonden en men vraagt jou om het klaar te maken en om het feestelijk te gaan openen. Ja, dit project is natuurlijk geen dagdagelijkse activiteit voor ProTravel. Dus dat maakt het eigenlijk heel slim om te kijken van we maken hier een project van met een projectleider die ervoor kan zorgen dat alles in goede banen geleid wordt. Met veel enthousiasme ga jij aan de slag. En het eerste wat je doet is een aantal extra vragen stellen, zodanig dat jij ook jouw projectmanagement driehoek kan creëren. En die ziet er zo uit.
ProTravel, een nieuwe kantoor in Hasselt, shop en kantoor voor 3 collega's, wil een unieke ervaring geven aan zijn klanten. En de eyecatcher daarbij is een klimuur voor kinderen, zodat de ouders rustig de reis kunnen bespreken terwijl de kinderen zich uitleven. Het doel is om op 1 oktober heel feestelijk te openen en je krijgt daarvoor ook een budget van in totaal €28.000 te verdelen over de inrichting, marketing en opening. Nu, de projectmanagement driehoek is niet toevallig een driehoek, want de som van de 3 hoeken is 180 graden. En verander je dus 1 van de hoeken, ja, dan heeft dat ook een impact op de rest van de driehoek. En dat is wel heel fijn, want in projectmanagement verandert het af en toe wel eens. Stel dat jouw directie een aantal weken later vraagt van hey, we willen op dat openingsweekend willen wij ook een hele exclusieve party organiseren. Dan kan je zeggen, ja, dat is wel goed, maar als we die scope veranderen, dan zal ook het budget daarbij moeten veranderen. Dus gebruik deze managementdriehoek in het begin om duidelijkheid te krijgen, maar gebruik het ook tijdens jouw project om het gesprek aan te gaan bij veranderingen van wat is de impact op de andere elementen van de projectmanagementdriehoek. Zo, we zijn klaar om te starten. Het volgende wat je zal doen is het opstellen van een projectcharter. En een projectcharter ziet er zo uit. Je ziet 7 sleutels voor goed projectmanagement. Eigenlijk vertelt jou dat waarom, wat, hoe, met wie, wanneer gaan we nu eigenlijk dit project vorm gaan geven. Ik ga het samen met jou even overlopen. We beginnen met de projectbeschrijving. Hier ga je eigenlijk de essentie weergeven van je project. Wat is de kernvraag? En je gaat ook al even aangeven van wat willen we hiermee bereiken? Wat zijn de voordelen eigenlijk van dit project? Toegepast op ProTravel is die waarom-vraag eigenlijk vrij simpel. We willen meer klanten bereiken en we willen ze ook beter bedienen. Dus onze projectbeschrijving, laat ons maar zeggen, dat is eigenlijk onze echte business case. Puntje 2 en 3 gaat over het wat in ons verhaal. Wat willen we nu effectief realiseren? Bij de projectdoelstellingen ga je het gewenste eindresultaat noteren. Wanneer ga je tevreden zijn? Wat is er minimaal nodig en wat is misschien de nice to have? Denk daar goed over na, zodanig dat je dat heel concreet kan formuleren. In ons voorbeeldje van ProTravel, ook hier is het eigenlijk weer heel helder. Doelstelling is dat we op 1 oktober onze nieuwe winkel feestelijk kunnen openen. 3 is onze scope, zit ook nog mee in dat wat-verhaal. En hier gaan we vooral nadenken van wat hoort nu eigenlijk in ons project en wat niet. Om een voorbeeld te geven van ProTravel terug. Het wordt ook een kantoor voor 3 nieuwe collega's, maar die 3 nieuwe collega's die ga jij niet zoeken. Dat wordt door de CEO opgenomen met een extern bureau. Wat wel tot jouw scope behoort is het inrichten, de marketingcampagne en het feestelijk openen van de nieuwe shop. We hebben al wat inzicht nu in waarom en wat. Ik ga even springen naar nummertje 6, naar het budget, die er ook nog bij hoort. En bij dat budget is het eigenlijk de bedoeling dat we kijken van oké, ons aanvankelijk budget, hoe kunnen we dit nu gaan concretiseren? Je gaat dat bij voorkeur doen op basis van een aantal offertes, van een aantal detail die je kan opstellen. Je gaat ook nadenken van hoe ga ik mijn budget opvolgen? Van hoe weet ik waar dat we effectief zijn in ons budget? Wat hebben we nog over? Wanneer gaan we ook effectief over budget bijvoorbeeld? Bij het budget ga je eigenlijk ook wat kijken naar die andere beschikbare middelen. En in ons voorbeeldje van ProTravel ga je bijvoorbeeld ook een aantal collega's vragen om mee op jouw project te werken. Dus je gaat hier eigenlijk ook noteren dat Els en Stef van de dienst Communicatie en Marketing 10% van hun tijd zullen spenderen ook aan jouw project. Ik heb ook even een ingevuld exemplaar voor jullie mee. We zien al een stukje bij het budget Els en Stef genoteerd. En je ziet ook de onderverdeling die je maakt voor het budget van de €28.000.
Een aantal dingen herken je wellicht al vanuit die projectmanagement driehoek. We hebben het gehad over onze scope, over het tijd, over middelen ook al een stukje. Maar in ons projectcharter is het de bedoeling dat we een stukje verder gaan. We gaan wat concreter ook in die uitvoering. Onder nummertje 5 gaan we een aantal mijlpalen en een aantal afspraken noteren. Eigenlijk is daar het idee dat je kijkt naar je project en dat je het opsplitst in behapbare kleine onderdelen. Wie is er verantwoordelijk voor wat, tegen wanneer? Fijn om daar een heel goed overzicht op te hebben en afspraken rond te maken. Kijk ik weer even naar ProTravel, dan maak je ook daar een aantal afspraken. Je maakt de afspraak met Els dat zij een communicatiecampagne zal opzetten in Hasselt. Je maakt de afspraak met Stef dat hij de technische werken van de winkel zal opvolgen. Je maakt ook de afspraak met hem dat het heel belangrijk is dat op 1 september die werken klaar zijn. Want jij zelf hebt 4 weken nodig om dan nadien ook de winkel helemaal te kunnen inrichten en klaar te krijgen voor de feestelijke opening. Dus heel concreet, wie doet er wat, wanneer, vertellen we onder onze mijlpaal. En dan hebben we nog onze risico's. Het kunnen inschatten van risico's in je project is een heel belangrijk onderdeel van projectmanagement. Heb je een idee van waar er eventueel wat zaken kunnen fout gaan, kan je daar natuurlijk ook op gaan anticiperen. En om je daarbij te helpen, hebben we eigenlijk een 4-stappenplan voor risicobeheer. Allereerst belangrijk natuurlijk om je risico's te gaan identificeren. En ik zou zeggen, praat met een aantal mensen in je organisatie, misschien ook buiten je organisatie, zodanig dat je ook je blinde vlekken daar ontdekt. Kijk zo breed en ruim mogelijk. Wat is het eventueel het worst case scenario? Waar zou het allemaal kunnen fout lopen? Je gaat deze risico's gaan analyseren en daarvoor zijn er eigenlijk 2 vragen heel handig. De eerste vraag is, wat is de impact van het risico als het zich effectief voordoet? Wat zullen de gevolgen zijn? En de tweede vraag is, wat is de waarschijnlijkheid dat het risico zich voordoet? Met deze 2 vragen krijg je eigenlijk een indicatie van welke risico's je prioritair dient te bekijken. En dan kan je over naar stap 3, waarbij je voor de verschillende risico's eigenlijk een aantal maatregelen gaat formuleren. Enerzijds kan dat zijn van hoe kunnen we ervoor zorgen dat het risico niet plaatsvindt, dat we het kunnen voorkomen. Maar het kan ook zijn dat je zegt van oké, zelf als het voorkomt, hoe kunnen we er dan voor te zorgen dat de gevolgen eigenlijk wel beperkt blijven. En in een laatste stap vinden we het ook belangrijk dat je risico's rapporteert, opvolgt, monitort. Maar communiceer die ook heel regelmatig naar de belangrijkste stakeholders. Dat geeft een stukje het vertrouwen en dat zorgt ook voor draagvlak in je project. Onze risico's. Bij ProTravel, laten we daar ook even kijken. Je maakt een analyse of je bekijkt die risico's samen met je projectteam en eigenlijk kom je tot de vaststelling dat het grootste risico is dat er vertragingen zijn tijdens de periode van de technische werken. Iedereen die wat ervaring heeft met technische werken weet dat het daar wel eens fout kan lopen. Nu, een vertraging daar zou een grote impact kunnen hebben op je tijdslijnen, want 1 oktober wil je absoluut openen. Stel dat die werken niet klaar zijn op 1 september, dan komt dat eigenlijk onder het gevaar. Daarom nemen jullie een aantal maatregelen. De eerste afspraak is eigenlijk dat Els die de marketingcampagne gaat doen, dat zij voorlopig in een eerste fase die datum van 1 oktober nog niet communiceert. Maar zij zal een grote campagne opzetten met een coming soon, om een beetje te teasen. Je spreekt ook af met Stef dat hij jou heel nauw op de hoogte houdt, zodanig dat je bij elke afwijking of bij elk probleem dat jullie meteen kunnen schakelen om ervoor te zorgen dat die datum van 1 september de technische werken toch klaar kunnen zijn. En pas als je eigenlijk op 1 september weet van oké, we zijn er, 1 oktober is veiliggesteld, dan pas ga je ook die datum communiceren naar je klanten toe. En op die manier ga je eigenlijk je risico's optimaal beheren.
Goed, ik neem er even ons projectchart erbij. We hebben onze waarom, wat, hoe en wanneer gehad. We hebben het over risico's gehad. Er schiet er nog eentje over en dat zijn onze stakeholders. En onze stakeholders, dat zijn eigenlijk onze individuen, groepen of organisaties die ofwel direct betrokken zijn bij ons project, ofwel op een indirecte manier geïmpacteerd worden. Belangrijk om hen in kaart te brengen, om ze te identificeren en eigenlijk een stukje in kaart te brengen. Er bestaan een aantal tools voor, zoals een stakeholders matrix, waarbij je gaat plotten volgens macht, invloed en belang. Er is ook een hele goede Sephora-opleiding over. Maar ik geef even mee, heel belangrijk, waarom? Omdat als je goed zicht hebt op wie je stakeholders zijn, dan kan je eigenlijk ook je communicatieplan gaan opstellen. En het is belangrijk om te kijken van wie heeft er op welk moment welke informatie nodig, en via welk kanaal ga ik daar ook mee communiceren. Ook bij ProTravel doen we die oefening en je hebt natuurlijk vanzelfsprekend management, medewerkers en klanten die betrokken zijn. Maar ook onze samenwerkingspartners, denk ook maar aan onze leveranciers bijvoorbeeld, die gaan we al in een vroeg stadium meenemen. Maar we denken ook bijvoorbeeld aan Stad Hasselt en de buurtbewoners van waar de nieuwe shop komt. Zodanig dat we ook hen eigenlijk al heel vroeg in het verhaal kunnen meenemen en kunnen communiceren. Zo, we hebben onze projectmanagement driehoek gezien. We hebben ons projectcharter ingevuld, eventueel ook laten valideren door sponsors of directie. Dan is het nu tijd om aan de slag te gaan. En in die fase van uitvoering wordt jouw rol als projectleiding vooral het coördineren en het opvolgen van de implementatie. We gaan even stilstaan bij Waterfall versus Agile projectmanagement. Dat zijn twee verschillende methodieken om jouw project te beheren. En de vraag is eigenlijk vooral van, wanneer kies ik welke methodiek? En ik ga jullie daarvoor even op weg zetten. Zit je in een project waarbij je zegt van, ik weet eigenlijk al goed op voorhand wat ik wil realiseren, hoe ik dat wil doen, wat daarvoor nodig is, dan kan je kiezen voor de Waterfall projectmanagement methodiek. Denk bijvoorbeeld aan het ontwikkelen van een nieuw medicijn. Dat gebeurt volgens hele strikte regels in een heel gereglementeerd kader. Je focus zal vooral liggen op een zeer uitgewerkte planning, deadlines, doelstellingen en die ga je nauwgezet volgen. Maar dat is niet altijd het geval, dat je zo op voorhand heel goed weet wat en hoe is er eigenlijk nodig. En dan komen we eerder in het agile projectmanagement. Dat zijn projecten waarbij je weet van ik weet wel waar dat we naartoe willen, maar we weten nog niet goed welke stappen we allemaal dienen te zetten om dat ook te realiseren. Typisch voorbeeld is software ontwikkelen, het ontwikkelen van een nieuwe tool, waarbij dat je zegt van oké, we willen een tool ontwikkelen waarbij we onze klanten digitaal kunnen ondersteunen, maar hoe dat er nu helemaal precies gaat uitzien, dat weten we eigenlijk nog niet. En je focus daar ligt eigenlijk steeds op wat is de volgende stap die we nemen in ons project. Wat wil zeggen dat jouw focus ook daar niet zozeer ligt bij het opvolgen van een planning, maar het ligt eigenlijk vooral bij dingen doen, leren, experimenteren, bijsturen. En we doen dat op heel regelmatige tijdstippen en in een cyclisch gewijs. Kijken we terug even naar ProTravel. Wat denken jullie? ProTravel kiest uiteraard voor een waterfall projectmanagement systeem. Samen met jouw projectteam ga je heel concreet een timing en een doelstellingen opzetten die je kan volgen. Nu, vergis je niet, ook in ons waterfall systeem is het nodig om heel wendbaar en flexibel te zijn. Want bij ProTravel heb je wel een mooie planning gemaakt, maar op het moment van de installatie van de klimmuur blijkt dat dat eigenlijk niet kan op de muur die jij voorzien had. En dan is het zaak natuurlijk om te gaan kijken van hoe kunnen we dit nu gaan oplossen? En uiteindelijk ga je moeten beslissen om je winkel toch anders in te richten dan dat je origineel voorzien had om die klimmuur veilig te kunnen bevestigen.
Dus flexibiliteit in eender welke methodiek is heel belangrijk. Wendbaar kunnen zijn zonder het doel en de weg er naartoe uit het oog te verliezen. Goed, eenmaal jouw methodiek gekozen is, je projectcharter is opgemaakt, zou je zeggen, oké, nu heb ik eigenlijk alles om mijn project te doen slagen. Wel, de praktijk kan wel wat weerbarstig zijn. Want je zal het niet alleen doen, jouw project. Je zal dat doen samen met anderen, samen met jouw projectteam. En samenwerken, ja, dat is vaak toch net iets lastiger dan dat we het inschatten. Het loopt wel eens wat moeilijk met medewerkers die niet goed weten wat er van hen verwacht wordt, misschien niet op tijd zaken opleveren. Ook daar ontstaat wel een beetje frustratie. En dat brengt eigenlijk de oplevering van jouw project in gevaar. Daarom dat we in dit webinar jou eigenlijk ook heel graag een aantal tips geven om dat samenwerken in jouw projectteam te gaan organiseren. En een eerste tip is: zorg voor duidelijke rollen en afspraken. Zorg ervoor dat iedereen weet wat wordt van mij verwacht, wat is mijn rol, wat is mijn verantwoordelijkheid. Maar zorg ook dat men het weet van elkaar. Wat is ook de rol van iedereen in het projectteam? Want dat vergemakkelijkt nadien het afstemmen en het uitwisselen van informatie. Als projectleider heb jij soms verschillende rollen. Je hebt enerzijds jouw rol van projectleider, maar daarnaast heb jij ook een aparte opdracht te doen in het project. Bij het ProTravel bijvoorbeeld ben je projectleider, maar je staat ook in voor de feestelijke opening. Tip daar, zorg dat als je communiceert, dat je heel duidelijk bent met welke pet ben je aan het communiceren. Ben je aan het communiceren vanuit jouw rol van projectleider of vanuit jouw rol van het organiseren van het event. Ook hier neem je projectcharter er regelmatig bij. Het is een heel handige tool om die afstemming met elkaar te doen. Zorg ook voor de nodige afspraken. En dat gaat niet alleen over wie doet wat wanneer, maar dat gaat eigenlijk ook over van hoe gaan wij samenwerken. Dus bespreek ook al eens even in het begin wat verwachten we van elkaar, bijvoorbeeld in de projectmeetings. Wat doen we bij afwezigheid? Hoe zit het met backup? Maar waar gaan we bijvoorbeeld ook alle documenten bewaren? Maak heel concreet afspraken hierover om nadien misverstanden te vermijden. Wees regisseur van het overleg. Daarmee bedoel ik eigenlijk, denk goed na welke overlegmomenten hebben wij nodig in het project. Klassiek start een project ook vaak met een kick-off meeting. Kick-off meeting waarbij dat je bijvoorbeeld aan de hand van de projectmanagement driehoek toelichting geeft over het project, maar waarbij dat je er ook voor zorgt dat mensen elkaar kunnen leren kennen, dat ze wat vertrouwd met elkaar geraken en dat iedereen op eenzelfde lijn komt. Eenmaal je project bezig is, heb je heel regelmatig statusmeetings. En statusmeetings hebben eigenlijk tot doel om heel kort even af te stemmen. Hoe loopt het met mijn verantwoordelijkheden? Kom ik ergens een issue tegen of niet? Tip rond die statusmeetingen: hou ze kort, hou ze efficiënt en ik zou zelfs zeggen, hou ze een beetje saai. Dit is niet het moment waarop dat je problemen gaat bespreken. Dit is niet het overleg waarin dat je eventueel wat dieper ingaat op zaken. Kom je bepaalde dingen tegen in de statusmeeting dat je zegt van oei, hier dienen we naar te kijken, dan organiseer je een aparte meeting, breng je de juiste experts rond de tafel, zodanig dat zij het probleem kunnen analyseren en oplossen. Dus regisseur van het overleg, denk goed na welke momenten komen wij samen en hoe ga ik die vergaderingen organiseren. En dan een laatste tip is: inspireer en motiveer. We weten dat gemotiveerde medewerkers meer plezier hebben in hun werk, maar ook beter presteren. Is de vraag natuurlijk van, ja, maar hoe doe ik dat dan? Zorgen dat medewerkers gemotiveerd zijn. Wel, we weten eigenlijk vanuit de zelfdeterminatietheorie dat er 3 elementen zijn die belangrijk zijn om medewerkers te motiveren. 1 is het gevoel hebben van autonomie. 2 is het gevoel hebben van betrokken te zijn bij het team en bij wat je aan het doen bent. En 3 is het gevoel te hebben dat je je competenties kan inzetten of ontwikkelen. En als projectleider kan je hier natuurlijk rekening mee houden.
Allereerst geef je medewerkers de vrijheid om beslissingen te nemen in hun eigen domein. Geef hen ook de vrijheid om te kijken van hoe ga ik dit nu doen of hoe organiseer ik een stukje mijn werk. Investeer in het leren kennen van je projectmedewerkers. Communiceer helder, vraag ook om input van hen. Zorg voor die betrokkenheid tussen jou en de verschillende projectmedewerkers, maar ook het projectteam op zich. Zorg ook dat er daar een echt team zich kan vormen. En tot slot, hou ook rekening bij het verdelen van het werk met wat de medewerkers goed doen, graag doen of zouden willen bijleren. Zodanig dat je ook daar dat gevoel van het kunnen inzetten van de competenties, dat je dat kan versterken. Kijken we nog een laatste keer naar ProTravel. Hoe ga je in die context van ProTravel jouw teamleden motiveren? Wel, eerst en vooral maak je duidelijke rollen en afspraken, zodanig dat er helderheid is. Daarbij heb je Stef gevraagd om de technische werken op te volgen, weet je nog? Maar eigenlijk werkt Stef op de marketing. Dus hoe kom je dan toch bij Stef uit? Wel, ja, je weet dat Stef eigenlijk wel technisch aangelegd is en dat hij de ervaring heeft van zijn eigen huis te bouwen. Wat maakt dat Stef, ondanks dat hij buiten zijn werkexpertise zit, eigenlijk de aangewezen persoon is om ook dit op te volgen. Je gaat samen met het projectteam ook regelmatig overleg organiseren. Je hebt een fijne kick-off gedaan. Je gaat ook wekelijks de statusmeetings doen. En je hebt ook heel regelmatig even telefonisch contact met elkaar. Het loopt vaak heel goed. Geef dan ook positieve feedback aan je medewerkers. Dat geeft een boost van zelfvertrouwen, maar geeft ook een boost aan die motivatie. Dus geef daar waar het kan waardering. Maak er ook wat fijne momentjes van. De 1 september wordt bereikt, de technische werken zijn gedaan. Op die projectmeeting ga je koekjes meebrengen en wordt het gevierd. En tot slot, de avond van de opening. Vergeet natuurlijk niet om jouw team ook te bedanken voor hun inzet. En om dat samen even te vieren, alvorens jullie trots ook de eerste klanten toelaten in de nieuwe shop. Goed, laatste puntje. Laat ons even kijken naar de competenties die je nodig hebt als projectleider. Bij Sephora werken we met een lijst van maar liefst 20 competenties voor goed projectmanagement. Nu, heel wat competenties zijn al aan bod gekomen in dit webinar. We hebben het al gehad over methodisch werken. We hebben het al gehad over beslissingen nemen, over een stukje feedback geven, over inspireren, over motiveren. Maar het zijn er natuurlijk wel heel veel en ik kan me voorstellen dat je denkt van hoe kan ik dit ooit allemaal aanleren of daar een expertise in gaan ontwikkelen. Daarom ook tot slot 3 tips voor het versterken van je vaardigheden. Eerst en vooral, ken jezelf. Ga even kijken van waar ben ik al goed in en wat zijn eventueel een aantal zaken waar ik nog wat kan in ontwikkelen. Stel duidelijke leerdoelen en daarmee wil ik eigenlijk zeggen, kies 2 of 3 competenties waar je zegt, oké, daar wil ik nu even mijn focus op leggen en daar wil ik in de komende periode mezelf op gaan ontwikkelen. Stel jezelf ook even de vraag van, wat betekent dat als ik deze competentie ontwikkel? Wat gaat dan de impact zijn in mijn project? Bijvoorbeeld, als ik leer om meer positieve feedback te geven aan mijn teamleden, zullen zij meer gemotiveerd zijn en zal dat bijdragen aan het succes van mijn project. En tot slot, geniet van het leerproces. Competenties ontwikkelen is een continu proces. Het is eigenlijk nooit af. Dus geniet van het onderweg zijn. Lees een aantal goede boeken, volg een opleiding bij Sephora, praat met collega's die jou kunnen ondersteunen of jou kunnen coachen. En vergeet vooral niet, het is een proces dat jou gaat stap voor stap versterken in jouw vaardigheden, maar ook zal je de impact zien in jouw projecten en zal je ervaren dat je projecten met meer plezier en meer resultaat kan doen.
Zo, we zijn bij het einde van dit webinar. We hebben gekeken naar onze projectmanagement. Wat betekent dat nu eigenlijk? Hoe kan ik aan de slag met mijn projectmanagement driehoek? Het projectcharter met de 7 elementen om jouw project goed te leiden. En we hebben ook even stilgestaan bij dit menselijke aspect. Hoe kan ik zorgen voor een goede samenwerking in mijn projectteam? En hoe kan ik mijn projectvaardigheden versterken? Ik hoop dat je ervan genoten hebt. Heel fijn dat je bij ons was voor dit webinar. Kijk zeker even verder naar de opleidingen van Sephora rond projectmanagement. En ik wens jullie hele fijne projecten toe, lopende projecten en toekomstige projecten. Heel graag tot een volgende keer.